ben zo bang voor een onvoldoende. Het zal bij mij wel weer helemaal misgaan. Meid, hou je bek dicht. Ze haalt altijd 10 en nog zit ze te zeuren. Och, daar maak ik me niet druk om. Dat zijn meer keuzevragen. Dat komt helemaal goed. Zo moeilijk? Dat is makkelijk. Of ik geleerd heb. Ja, een uur geleden. Snoop. Mogen we beginnen? Oh, nou, die is makkelijk. Zie je wel dat ik niet hoef te leren. Oké, ik haat mezelf. Ik had moeten leren. Dit is echt huilen. Was ik maar Beyoncé of zo? Dat antwoord is juist. Ho, wacht even. Ik heb wel veel juist nu. Zou het dan onjuist zijn? Het zou wel onjuist zijn. Bijna. Focussen. Bijna. Ik moet naar de opticien. Ik zie het niet hoor. Ik moet echt een bril of zo. Echt niet, staat me lelijk. Laat mij kijken. Ze zegt gewoon nee tegen me. Oh ja, hij heeft me door. Beter doe ik dit niet meer. Wat ga ik eigenlijk naar school doen? Tiffany kon vandaag niet. Oh ja, hoi, proefwerk. Oh, ik krijg een berichtje. Ik voelde mijn telefoon trillen. Wie zou dat zijn? Zijn die allemaal al klaar of wat? Zij weet het ook niet. Ben ik niet de enige? Lol. Als ik maar een 5,5 haal is het goed. Wat doet een kat in de klaslokaal? Hij ging best wel oké. Sowieso denk ik wel dat ik hem heb gehaald. Wat houden jullie bij die vraag 3 dan? Die meerkeuzevraag. Maak me niet gek. Jij ook. En jij. Heb ik die al fout? Die had ik wel goed. Wat had je daar? Oké, blijkbaar heb ik hem toch niet zo goed gemaakt. Mijn hoop is nu ook weg. Nu ik dit allemaal hoor, weet ik al hoe laat het is. Tijd om naar huis te gaan. Hoi!